Episode 3, The Melting Pot, Bastion walkthrough. Eerste minuut skippen we even heel erg snel door, want zoals ik het zie, heel erg veel kratjes, evenveel van die rare planten die je stukken maken, maar er kunnen eventueel ook nog shards uitkomen die je eventueel kunt gebruiken voor je upgrades. Dus ik ga jullie niet vervelen met dit stuk, anders duurt het weer te lang. Zoals je kunt zien ben ik gegaan voor de Bricks Bow en voor de Machete. Machete voor snelheid, de Bricks Bow gewoon voor kracht. Helemaal als je die power shot hebt, doe je toch aardig wat damage. Nou, hier weer een aardig item erbij. Something nasty. Kan ik gebruiken voor een upgrade voor mijn fang repeater. Oh, er komt een big ass skirt erbij. Een elephant. Die maken we even snel af. En dan gaan we door naar het volgende gedeelte. Laat ik eerst maar even kratten hier kapot maken. Zo, dat is gaan. Oh, oeps. Nou ja, weet je, kan gebeuren. Boeiend. Daar moet ik nog wel steeds even mee opletten hoor. Dat ik niet uit het leveltje flikker of wat dan ook. Nou, en hier heb je al die boompjes weer. En als je ook goed kijkt, je ziet zo meteen aan de rechterkant, daar loop ik nu naartoe. Aan de rechterkant heb je dus een aantal kratten. Maar als je verder loopt heb je nog één hele grote. En dan krijg je dus een flink aantal shards. Dus dat zijn toch weer nou ja, extra dingen of extra credits die je kunt gebruiken om je wapens te upgraden. En dat is ook hetgeen wat we gaan doen. Nou, hier nog meer kratten. Voldoende hier om stuk te maken. Dus dat doe ik bij deze ook. Ik wil me in ieder geval voorbereiden op het stuk wat hier gaat komen. Want je ziet het eigenlijk al. Het is een stuk wat helemaal afgesloten is. En wat je zo meteen dan ook zult zien is dat er zometeen vijanden komen. Die sluit je allemaal in. Je hebt geen plek om ergens naartoe te kunnen gaan. Vervolgens haal je hier de trip mines. Dat zijn mijnen die kun je eigenlijk neerleggen. Als een vijand overheen komt, ontploft die. Ik denk dat het de usual deal eigenlijk is voor mijnen in het algemeen. Maar goed, het gaat mij natuurlijk om die core. Ik wil die zo snel mogelijk hebben. Dan krijg ik de hint dat ik naar die trigger moet gaan, maar dat doen we nog niet. Pak nog even shards en uiteraard hier nog een hele grote krat. Een aantal plantjes, maar weet je wat, die slaan we lekker over. Laten we de bommen aanzetten. En waar je hier gewoon heel even mee moet opletten is dat er best wel veel vijanden komen achter elkaar. Dus het is een soort van wave systeem. Wanneer je eerst al die shards pakt, of een groot gedeelte van die shards, dan komen die vijanden tevoorschijn. Min of meer een soort van beloning dat je inmiddels al alles hebt kapot gemaakt. En hier ga je krijgen. Eerst zie je de kratten die omhoog komen. Dan zul je die het beste moeten pakken. En wat ik je het beste kan adviseren is, als je inderdaad snel bent en die kratjes die springen nog omhoog, dan krijg je net wat meer experience points. Nou, er komt automatisch ook al een skirt bij die min of meer verliefd op je is. Dus je helpt je mee met tegenaanvallen en dat zie je dus later in de level ook. Niet alleen zo'n skirt, maar er komt op een gegeven moment ook zo'n Grim Reaper gast met zo'n hele grote houtpik of hoe je het pikhouw wil, of hoe je het noemen wilt. Die komt je dan ook helpen. Dit is eigenlijk een beetje chaotisch, weet je. Die machete is voor de snelheid, maar het doet gewoon weinig damage. Dus je bent gewoon veel langer bezig eigenlijk om een vijand af te maken. Dus misschien dat ik toch even moet nadenken over een andere tactiek hiervoor. Nou, vervolgens heb je die scumbags, die hebben dat rare blauwe goedje. En weet je, let gewoon heel erg goed op je health en kijk uit waar je loopt. Want als je in het blauwe spul loopt, dan ben je gewoon de lul. Nou, zoals je kunt zien heb ik 2 skirts en zo'n big ass guy die helemaal verliefd zijn op mij. 2 zelfs. En die helpen mij dus mee om een vijand te verslaan. En ondertussen moet ik wachten tot de kooi, zeg maar, tot het hekje van de core verdwenen is. En inmiddels zie je dus ook dat er zo'n cannon erbij is gekomen. En daar moet je dus wel even mee uitkijken, want die schiet dus constant kogels af om jou te raken. Ik heb hem hier toevallig snel geraakt. Nou, laten we die elephant squirt even erbij pakken. Ik gebruik hier dus ook eigenlijk helemaal geen specials, want ik heb hier trip mines, maar ik vind trip mines eigenlijk een beetje kut. Dus die slaan we gewoon over. Nou, hier krijgen die black tonics weer erbij voor onze specials. Dus dat is mooi. Asian spices, nou die pak ik. Die kan ik straks gebruiken ook. Nou, en dan komen we vervolgens aan met die squirt schieters, met de popcornbakjes. Als we die popcornbakjes even hier pakken, dan zijn we daar snel vanaf. Toch weer 50 XP erbij. Wat je natuurlijk ook zou kunnen doen, is hier zo lang mogelijk mee wachten en eigenlijk experience opbouwen met de squirts die ze eruit schieten. Maar ik geloof dat het niet altijd even goed werkt. Dus hou daar in ieder geval rekening mee. Het liefste wat ik hier zou willen hebben is toch mijn hamer en dan iets van een whirlwind tactiek kunnen gebruiken. Want zoals je ziet, je wordt redelijk vaak omsingeld.
Dat je eigenlijk met één aanval iedereen eruit kunt knallen. Maar goed, laten we gewoon even kijken hoe dit verder afloopt. Give or take a few seconds. Finally, the core's within reach. And done. He's got it. Just gotta get to the nearest bar. Nou, nu heb ik die core eindelijk. Nog even scumbag afmaken. Hup, dood, ga dood. Ja, hij is naar beneden gevlogen, dat is mooi. Ik heb daar nog een truckmine. Even alle items verzamelen. En als we dat hebben gedaan, dan kunnen we door naar het volgende stuk. Wat op zich wel een aardig stuk is. Maar ja, ik wil hier gewoon weg, want dit is niet meer interessant genoeg voor mij. Nou, ik heb alles, pak nog een paar appeltjes. Kom, up. Nou, en dan zijn we als het ware klaar. Het is eigenlijk een klein leveltje. Je bent eigenlijk niet, je loopt niet veel door een level heen. Je hebt gewoon één stuk, er komen allemaal vijanden vandaan. Maar je hebt genoeg power-ups en health potions of wat dan ook. Om de level gewoon goed te kunnen overleven. Dus dat is in ieder geval mooi. Nou, flikker even de powercore erin. Zoals je kunt zien had ik al een arsenal erin gegooid. Wat ik nu erin gooi is een forge. En die forge telt voor de upgrades eigenlijk, voor je wapens. Verstand nog navragen wat die ancient spices precies inhouden. Nou, niet interessant genoeg. Dag! Nou, dan bouwen we de Bastion uit met de Forge. Dus dat is wel aardig, want nu kan ik mijn wapens dus upgraden. Dan ga ik bij deze, kan ik dat dus even doen met mijn Fang Repeater. Nou, ik kan weer een upgrade kiezen. Fast reload of meer ammo capacity. Nou, reload is voor mij belangrijker. Helemaal met die repeater. En dan eigenlijk de volgende upgrade zal dan denk ik wat meer damage zijn. Dat zal heel erg fijn zijn. En dan kan ik nog mijn wapens wisselen. Maar ik pas in dit geval alleen even mijn skill aan. Die tripmines vond ik echt kloten. Nou, ik heb die Whirlwind, Bolt Burst, Squirtler, maar ik ga toch even voor die Dancing Shot. Dus die kaatst eigenlijk af wanneer ik op een schiet, de kaatst die af dus naar meerdere vijanden. Doe ik dus meer damage. Dan ben ik wat meer efficiënter bezig. Nou, ik kan nog geen upgrade doen. Dus ik heb hier Dreadrum. En ja, dan zijn we eigenlijk klaar voor de volgende level. Dus up naar episode 4.